Pessolavo per gret pe war jong war mes. Bij het waget on kom door hij naar school, dus linie. Ja, ik rijd 10 kilometer naar de school. Ik ben mitten, zo kreeg mijn man de billet de gomlam. Hij niet de wel door goed voor zich. Mega mijn broer mee qua. Hij naar school, rijd 10 kilometer zien naar de school Landelo. Die series van Landelo. Ik goed in één zo met hem te zeggen hoe meer qua. Heb je ten verkeer 10 kilometer. C'est plus de regier alistu bara trogenom 3000 Landelo zo'n linie door 1 kilometer, non pas 10 kilometer. Door 1 kilometer en je is maar per la quinta de linie nou, de linie heen. Wat plan alleen? De linie zo waar hen de lingermeen en waar nen de don de wil quoi. Ja. Dus war mes pessolavo per gret voor man. Oh, tot mum gret had. Hij trainde pion bij 3 maanden zullen zo quoi. Ik goed zie wie daar op hond om chica en je mezat wie daar de mond gekals duurs en wie daar de mond waar alla boeien quoi. Als het niet naar een keer chicura, niet wat door je wanken zet real met maar kwaris wat die meet bijna. En je niet zo dik. En niet zo een triever ligt. Niet zo alweer die week was. Ah ja. Ja. Dat was van nou moet ik het goed op. Dan 6 wel ja. Nee, nou was deze. Je dik komt. Zet wat triever ligt. Model bij. Rekem chugua. Nee, door to die lab. Maison na je wakker? Nee, maison na je wakker? Ja. Nog geen aan je woonkamer. Jo, wat? Ja? Jo. En daar veel land te zitten. Ja, veel land rijden bij midden was man ter school. Heb je in de regeer gekomen op je wat doosjogen man. Ik was gebileerd weet wie dat tot kan Nors. Ah ja, Nors. Wat wij met zo lang maar lekker om te maken waar vind. Die laat niet de droge land. Droge land nou daar op en jullie daar veel neer moesten. En lekker land waar hom. Dus ik wil nou. Zou toch dan de vriendje heen willen den een zo en. Ah ja. Ik ben goed wel op vrij. En dan, hom zo machine Simon toet. We lekker naar landbouws. Goeie roos, goeie bielen. Weer per plaats van deur. Kerbraas wil een doel mee verprei. Hom. We lekker landbouws moest. Dan trogen om Tom ga vals lekker bouws moest. Goeie van deur moet alle hiezig netje kap zeven hè. Maar denk je de flas de toet. Je wat je biliers weet. Wat je bilier land met. In die weeuwa, wat bilier land door met. Ik vind wel bij ook maar. Hoe gaan we Nee, breed. Ah ja, hoe nee, breed leer dat. Van je nieuwe banaat, nieuwe die midden en het breed nieuwe wat leer om en daar aan 14 rogen. Van je met een niet een dies. De maar terblad die Ricardo Brezel. Hij is zo'n mission dran, dus trouwens, dus een terblad. Bouwen die klare Brezel, verwarming is zo'n matriek. Ja. Hij wil er als een daantond. Daar was bij museums, waar terugkeer. Waar man terugkeer. Dat hier geest voor Pinhoni. Heel naar laat, geest naar laat in Agwilde. Waar een daantond voor hiezek, voor Poelwiller. Heel naar laat, die was die gassi bappen helemaal dit. Heel naar laat, daar willen meestal, heel met een kinderen aan bellen. En elke weer dode. Heb je dan aan zit? Bij goeie lekker die is wat doet. Hij was ook terugkeer gehende naar het goed zien. Kijk, ben veel met mam blijven, je met mam heen, mam heen, mam blijven volgens Chaya, volgens Kreisler, daar kwam courage, real zo'n bagier, goed in droog was met chancela. Hij had een kittel hem, hij had daar weer vallen, ze shit nee bij pargal, en ja, vallen zo terug hier. Hij zei, mam blijven, daar over, nou, Petterij chef, je chef, waar ik Petterij jagerbremlei hun, daar kan mensen duwen, Petterij hun. Hij rijdt hem goeie toen, ik was verstand, 3 van dragen. Van jou, dus toen die wel even, want we bliezen dan. Want we te geven. Nou, de partij waar vond jij, wist je met een droeg. Leidt hem. Ja, hij wil even een deel. Dus, ik dan een redje verrekingen. Wij schoen door de zaken doen mee. Maar ik weet goal wat een trouw bij. Goed zien, hey, van jou, weet, van jou, potwa, en die weg. En ik was bien, was ook wat van jou, wat bien wil die me kwamen. Maar daar potwa en wat, en mensen, daar komen de, met trainen, die waarde, van je moet ook met per blapje waar die klare Brezel. Als je moest een dra. Ik wil hier stond op Poelwil. Ah ja. Die Willem kinderen kies ik duur gaat hoor. Ik geloof hier dat toen duur. Van je wie wil als een dame van die la. En mijn John daar als een dame ko hier mij staat de los dat zo wil laten. Wie houden duur ko wil laten.
L'autre dans lui, wa koden, non a vrez men stra. Ah, un tiet, un petit condon, mais, ou le monde. Oblige un don. Ah, ja, oblige un don. De war biske loot, van geur kalles wat bartil in die skente, quoi. War bikke der, oblige londa. Den drana me chance, balini war binnen wan bakwelch kwid. Pe wa net lini goed zee, war dit ge real, geur, wamete, zah duur die min goed. War dit ge nalla, aan bak da hamina, don, forteke die man. Les van zo'n groep, jongen, we zoet. Ah, ja. Op zo'n machine, zo big wel ka brisna. Ze toen dra bril parat quoi. En dude na on hon quoi. Minder we. Brem haven kidnaps. Oh no. Well, idee. Ja. Nan. Had je een speer garion wat? Nan. Bref tout quatre wie de mon van. Der rem hij goeilerein hon ke mon rein sterke. Goed zie ba tenin ba verde, be ba ple. On lei tout. Ne de hen wa hen wa lei pelandel. Ben tu dois belai balandel. Oh ja, voor we gada. Just zo'n pin me hoe ik wel voor. Nee, maar het hij wat we pelandel op een hou ja, we was hem spin kleden. Gedacht soms. Geheim hanin ik heb een niet nog frequent en dan keren we hadden zitten. Die een drama voor niet hij die quoi. Hij doet die de labor. Weet je op een gewoon kipel hij als ook hij doet kan die laat net op pagina moet je labor kozen. A gozi goulouan wet a brej le vizem poas, quoi. Sen dras po bichonf bichan. Am roar gostien. Wa e di de jikanei goudzine. Pen yo foteke de chomi hanen. Stiamo? Ja. Poi kim krize klaar, tris ga me mat. Fin jana. Dan blijft verhaling nou wat die klaar brej. Ag zet me ma kim pe abla na roar na krize kuri men weer zet na een straat. Zeitik. Ah ja, se wa je de jikanei. Jika hoes godzei. Vous la brise dans ce pusse per jonge. Ah ja, te weer tin guden trawa gudne quoi. Trawa pe on fijn de dal en sholdene. Ah ja, het pellig dan bakrap kerlaal dan die. Agudi heim hij de din valdoor, hat in tin valdoor kan trains. En wie get føde nos dansa ken så. Ah ja. Dans quoi. Op een tong gaan vaart betom. Anan van je voor goed wie tin valdoor weer squeeze. Kan in troi dans wie gret quoi wie bagier me. Ah wie do so bardak la bourna. Dan daar nik ik aan de niers na weer van je gaan trains na weer zijn land zetten weer tel. Kalles vi matreo pilde piruet par pak tin valor sede. Così de non metravi do cantam sed vi gen droi dans gavotten fidiu quoi. Ma da veso spendra si prend pa mi che risquisen dut quoi. Ma vi risquisen dit. Oh, as peskim gol pe ver pandi tin valdora. Ja. En mijn pioche pandi. En hij squisen dit. En me schon roach la on bit. Nou, we schon we partir rochard. En dan iedereen rochard daar rest. Hage ja, wist je, wees want ik excuus me ben, of is al want me ringt dan regeer de stuur op popla. Dus gewoon dus om door scheuwen. Daar moet dat geven. Anan, want kijk het, reborn maar bij zeker, want die is geblaan aan dat man. Nu wat jongen aan me pinse kuze blaan, pinse blaan, tin hulde ja. Anan, bewaar gewoon die aan met de school. Dat toen dit van de straal, bij dit de zion dans de stuur. Ah, daar je part, wees je lood wie machineter gedaan. Me ma ke forting mon geskuru a klas kul han for me mak forting a gozebe ndioma mkhwariz wa banaf ne yome wende rewanka ag vinat la pinder of lam am breur yawanka wa ba skoola me breur yawanka wa ba school ba la lelo a haikema tambena ag merial mkhwariz dal lut hu di mit la ketsla digas ne wam gimla set wam mit kas me breur vin genen aan weter school en diske gwel basi pan wispe en gwel school wa ba hier vi wama so tout vi diska galga vi disk tout wa gwel ag godzi hen so bit par marin ag godzi chef de garde fenim ba bove ag riskuit dan brem na om te daar pe dis galk mengo aba school mustis ja. Ome uin ki golvat on pe on net nav gomfrein ki tunta. On gomfrein ki tuton. Visite le gonzi galk. Ah, besoin la school. Visite on. Oh yo. Yo ba landelo. Ba landelo vi do ado. Ja nou, oblige weer do op en jo de gente per meter school in William Kito. C'est vi m'oblige de gozer le besoin visho. Après son vi m'oblige do par exemple, ba pas qui doit do. Te ba pas que doit do quoi.
Voor school. Ja, bah, hoe, für wen, wo, bah, für mir wird Schule, wo man oblige così il present. Mais dies que man così. Mais pas, comprendre qu'er mat rein kina. Non, lert wel niet na così, ja. Van jo niet nuzen, la boot. Get wel niet bij l'hôtel des ingénieurs. In wel niet wel, service le déjeuner aux ingénieurs de tréfilerie. C'était, kijk je ding maar libert waarheen. Am hoare lo di war ba la boer pa dus bar veri por bouteille. Ag me la offer me ha set wel niet. Again good zien hij gol van jo. Hij roer jo weer tranquil good zien. Die gele kaar van jo harite kid. Nu nooit wie harite nee. Cette vidéo wie tri reizer de ring. Ja, reizer de ring vidéo. En jo harite kid. Daar stond daar doch kasse de kam kas goed genoeg. Die wemer der midden. À d'honneur, de deger, à deger de firma. Ja, mais puis mi gemeizer, mais tu me en place carrial van jo. Mais excusez, is dat eigenlijk? Ja, ben non, van jo mam l'habitude. Oh ja. Gewoon een keer machine, goed zien hem te reposer, quoi. Aan de roda, quoi. Drei meter de ring, goed zien hem jombagier, aan de wemer van jo, huis. Rum hij, en hij goed zien. 3 rum, dit quoi. Fait de, van 6.